Zo. Oké. Hé jongen. Hé. Hey! Yo, Hey, ik heb je ook nodig, man. waarom? Ik moet iemand vermoorden, man. Hij heeft een koekje gejat. Dat was het laatste koekje. Ja, is goed. Heb je vraag voor me? Ja, man, hier. Bedankt. Pak hem, man. Kom dan. Fucking kankerhuien. Waar is die dan? Kom dan. Oh, ik sta stil door. Hij is snel kapot. Oh, dan krijgen we nog wel die klootzak. Oh ja, we moeten rennen, anders hebben we hem gehad. Sorry, ik kon niet harder. Hij is gewoon gevlucht, hè? Hoor je dat? Fuck, jongens. Was Oh, dat? dit lag er net nog niet. Nee. Hier. Dan kom ik uit hier! Jij! Jou heb ik nodig! Opstaan! Opstaan! Die kantine staat! Maak het kapot. Jij? Als zeg ik gewoon bij van... Kip of... Oké, maar. Oké. De